deze kerk. Tussen uw vrienden, uw fans, uw familie, uw vrouw en uw zoon. Wij zegenen u geluk bij het begin van deze laatste momenten. Jij tussen ons. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De Heer zal bij u zijn. Merius quam
Thank you.
Beste Luc. In de reacties, de in memoriams, die er de afgelopen week zijn verschenen, kwam het regelmatig ter sprake. Je zo opvallende talent voor zelfrelativering, de volslagen afwezigheid van enige neiging tot grootspraak in je karakter. Het feit dat je de loftrompet altijd binnen handbereik hield, maar ze nooit over jezelf stak. Pratend over jezelf en je werk maakte je consequent van de verkleinvorm gebruik. Je deed optredentjes, want je speelde in een groepje waarmee je liedjes bracht. En was je daar niet mee bezig, dan wijdde je je aandacht wel aan het schrijven van een kolompje. Je schreef ook boekjes. Paddenkoppeland bijvoorbeeld, met daarin een minieme bijrol weggelegd, voor een warempel in een Zweedse jeugdfilm opduikend, Vosje. Toch gaf je nooit de indruk vals bescheiden te zijn. Je was te lustig en te zuchtig en te gretig, te levenshongerig, te rock en roll, te luid en te eerlijk om vals bescheiden te wezen. Je wist wat je waard was. Natuurlijk wist je dat. Natuurlijk ben je niet verrast door alle liefde die je zo massaal wordt toegedragen nu. Nu ronduit alle woorden verkleinwoordjes zijn. Klein en zelfs futiel in vergelijking met het zeer grote verdriet dat wij ermee proberen uit te drukken. Een aantal jaar geleden mocht ik op de voorstelling van je roman De Volksmacht de gelegenheidstoespraak verzorgen, waarin ik onder meer beweerde dat je volstrekt onvergelijkbaar was. One of a kind. Echt volkomen uniek. Des te vreemder, zo voegde ik eraan toe, des te vreemder is het dat het er vaak de schijn van heeft dat er wel pakweg 20 Luc De Vossen zijn. Eén die dag in dag uit fulltime fluitend langs de Gentse grachten flaneert. Eén die de spil vormt van het doodriestollende nachtleven in onze stad. Eén die avond na avond doorheen de voltallige lage landen zinderende rockperformances verzorgt. Eén die gezellig thuis zijn kind zit op te voeden. Eén die voor velen de reden is om toch af en toe nog eens naar zo'n lullige Vlaamse praatshow op de televisie te kijken. En onder heel wat anderen tenslotte ook nog één die persoonlijk mijn favoriete vos is. Hij die zijn columns en zijn boeken schrijft. De tijden zijn veranderd, Luc. Ik moet mezelf corrigeren. Mijn favoriete vos schrijft even mijn columns en boeken als dat hij in Zweedse jeugdfilms meespeelt. Hij was volstrekt onvergelijkbaar en op een zeer zeldzame wijze uniek, inderdaad. Maar dan heb ik het niet vandaag, misschien morgen weer wel, over je buitengewone literaire talenten, over je muzikale begaafdheid, over je camera-genieke uitstraling, je heerlijke, melige humor, je zwemkunsten, je kookkunsten, of het nogal overrompelende tempo waarin je anderhalve kilo mosselen met friet naar binnen kon spelen. Nee, dan wil ik het nu, vandaag, specifiek hebben over je barmhartige, ingoede inborst en je weergaloos beminnelijke, hoogstaande persoonlijkheid. Nooit in de 15 jaar dat we elkaar hebben gekend, heb ik mij ook maar een seconde geërgerd aan iets wat je deed of zei. Of dat nu op de televisie of op het podium of in ons persoonlijke contact was. Je was geen heilige, dat niet, maar je gaf je louter over, zeg maar, aan de sympathieke zonde, de naam van zonde amper waard. God weet dat hoe troebel je geest soms ook zijn mocht, je ziel steeds even zuiver bleef. God weet
dat er geen spoor van kwaad in me schuilde. En zelfs de grootste lasteraar zou diep in zijn verbeelding moeten tasten, ten einde iets slechts over jou te kunnen verzinnen. De laatste keer dat ik je zag, op weg naar en van de boekenbeurs in Antwerpen, grapte en grolde je als vanouds en zong je met luider stem een paar hits van de genaamde Cat Stevens. Want die was je, of die was een van de wel 20 Luc De Vossen waaruit je bestond. Net voordien gaan bekijken in Vorst. Maar vooral, en dat is wel het meest typerende, sprak je in ernst en zorgelijk je onbegrip uit over het feit dat er in een beschaafde stad als Gent in de tegenwoordige tijd nog steeds zoiets verderfelijks als prostitutie en het bijbehorende vrouwenleed wordt gedoogd. Ik had het tegen jaren meegemaakt dat iemand dit onderwerp op de kaart der conversatie plaatste, maar je verontwaardiging was diep en dringend. Er wordt deze dagen vaak gesproken over je gevoel voor ironie. En dat is uiteraard terecht. Maar als je iets was, dan was je vooral toch niet cynisch. Een van mijn lievelingsgeluiden op deze wereld was het geluid van je lach. Niemand kon zich zo aanstekelijk bescheuren als jij. Je lachte vaak en graag dwars tegen je aangeboren weemoed in. En je lach klonk telkens weer alsof je ook zelf genoot van het feit dat je lachte. Alsof je had gevochten voor je lach en nu je overwinning vierde. Je was niet van nature uit allerlichtvoetigst. Je bent niet euforisch ter wereld gekomen. Maar je sluitte er dag in dag uit in, torenhoog boven jezelf uit te stijgen. En de enige mensen voor wie je werkelijk minachting voelde, waren zij die klagen en zuchten en zeuren om niets. Jij was opgewekt uit principe. Je noemde het onze taak om gelukkig te zijn. En geluk was wat je zelf zonder te versagen schijnbaar onvermoeibaar najoeg. En geluk was wat je bracht de levens van ons allemaal. Je was en zal blijven een voorbeeld. Een voorbeeld van hoe het moet en van hoe het zou moeten. Een schoolvoorbeeld van een met hoofdletters en in de hoogste betekenis van het woord. Goed mens. Iemand met een hart dat groot genoeg was voor het voltallige mensdom om in te wonen. Die de toekomst als een kans zag die geen mens mocht laten liggen. Iemand die zonder voorbehoud het beste wilde maken. Niet enkel van zijn eigen leven, maar van deze hele wereld. Iemand die kwetsbaar en gekwetst was, maar er vooral toch voor gezorgd heeft dat wij nu vandaag in eer en geweten elkaar kunnen troosten door te zeggen: jongens, hij heeft toch een enorme hoop lol getrapt. Je was schitterend, Luc, makker, baby, je schitterde. Je was een fantastische liefhebber van je prachtige vrouw Sandra en van Bruno, je zoon op wie je zo trots was. En je leven was voor mij en talloze, talloze mensen een groot en geweldig geschenk dat wij zullen koesteren. Zolang wij koesteren kunnen. Ik ben het niet gewend en ik wil er ook alles behalve een gewoonte van maken om in naam van een volledig volk te spreken. Maar wij zijn behalve verdrietig ook blij, geloof me. En wij zijn gelukkig en wij zijn dankbaar voor je optredentjes en je liedjes, en je kolompjes, en boekjes, Vosje. Voor je magistrale kunst,
voor je vriendschap en je liefde en in één woord voor je leven. Het was perfect zoals het was. Het had langer moeten duren, maar het had niet beter gekund. Thank you.
en een roze olifant. Baby. Welkom, beste vrienden, kennissen, muzikanten, op deze droeve dag. Luc is dood. Leve Luc. Welkom in het Tranendal, maar ook in dit feestpaleis. Een aantal andere mensen die ook in de muziek zitten, hadden graag een woorden gebracht om samen met jullie het proces van afscheid te doorstaan. En als eerste ensemble, zou ik maar zeggen, op dit podium, helemaal speciaal voor jullie en voor Luc, daarboven voor zijn familie, Wim Klaes, Wouter Berlaan en Jonas de Meester. Uw applaus alsjeblieft. Yeah, baby! We gaan niet de Summer of 69 spelen. Dat had Luc misschien ook wel tof gevonden. Maar ik ga je toch een kleine anekdote ter introductie vertellen over het volgende nummer. Het is namelijk mijn favoriete Gorki nummer ever. Omdat het zo bloody simpel en rechtdoor is. Ik krijg er altijd een warm gevoel van en altijd goesting in het leven van. En op een goede dag heb ik dat aan Luc De Vos himself verteld, die als medepassagier in mijn auto zat op de autostrade. Hij zei dat hij constant zijn aars toekneep, iedere keer dat ik in een gat dook van een andere chauffeur. En hij was heilig overtuigd dat hij daaraan ging overlijden, aan de zoveelste aarsverrekking. Het is dus jammer helaas niet zo gebleken. Maar zwart, ik vertelde hem dus, Vos, weet je nog het allereerste nummer dat ik ooit met u samen mogen spelen heb? Dat was Veronica komt naar je toe. Zei hij, ja, ik weet dat nog, dat was in 2008 op de Vlaamse Nationale Feestdag, half juli in Brussel bij het Nabé. Ik zei, wauw, mijn held weet dat we nog, ongelooflijk. Ik was maar de bassist en de zanger kijkt meestal nooit naar de bassist. De zanger is de ster en de bassist is de slaaf. Ik dacht, ja, dat begint goed. Ik dacht van, ja, kijk Luc, dank u. Dan zegt hij,
Je zult dat toch niet zeggen dat hij Kosovo toe moet doen met zijn maat? Als hij dat beste nummer vindt. Ik heb dat namelijk, ik heb dat gepiekt. Ik heb dat gepiekt van een ander scheidnummer. Namelijk van een Zuid-Afrikaanse groep die er in Duitsland ooit een hit mee gescoord heeft. En ze noemt Watershed. En het gaat als volgt. You're a little indigo girl, indigo mind, indigo eyes. En toen wist ik, de echte goden van de rock and roll zijn niet te bekakt om zichzelf te relativeren. Voilà, speciaal voor Luc. Was het nu ook alweer dat ik wou doen, dat ik wou bewijzen? Ik had een duidelijk plan en achteraf weet ik er niets meer van. Maar dat meisje op het strand zie ik nog steeds in al mijn dromen. Veronica, kom naar je toe. Ze komt naar je toe deze zomer en ze geeft je wat je wil. Jij bent jong en je wil wel eens wat, hé hey, Hent, hey. Maar wat was het nu ook alweer dat ik wou doen? Het was iets belangrijks. Ik had een duidelijk plan, maar achteraf weet ik er niets meer van. Kom naar je toe, ze komt naar je toe deze zomer. Ze geeft je wat je wil, maar jij bent jong en je wil wat. Yeah baby, what feest van. La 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 la. And you're my little indigo girl, indigo eyes, indigo mind. Yeah! Yeah, pussy boy. Ik geef het woord aan de ultieme volkszanger van Gent, Wim Klaar.
kunt soldaten die de vrede moest bewaren. Behoeden van de straat in een wereld vol gevaren. In de sneeuw stond ik op wacht. Ik dacht aan de kantine en die ademloze.